Er komt een groot schip aan mijn vlaggen in top. Zit groot vol mij lekkers en waar stiert erop? Het is Sinterklaas die naar Friesland daar wil. Het dek stiert mij kisten en zekken haast vol. Safier is het nou nog net. Maar het wordt het net lang meer. Sinterklaas komt op 18 november met zijn pakjesboot aan in Dokkum. Sinterklaas komt vanuit de richting van Ljout, komt hij omvaren richting Dokkum. Dus je vaart er al een skoft. Maar we varen nu in de baantje Gracht. Een van de mooiste plakjes van de stad. Hier zal het op 18 november hartstikke druk wezen met al je band die Sinterklaas komen verwelkomen. Op beide kanten van het wetter kunnen we een pruttenmeesting ha. Dus we hopen dat het vol staat. Er worden die dag zo'n 25.000 mensen verwachten in Dokkum. Vanzelfs zal de drukte goed in de gaten houden worden. Ik binnen er mij de politie al pateren hoe de veiligers die dag. Dat mag ik, want het wordt ook griezelig druk in de stad. Meestal zal echt een keuze maken maar op het begin waar ze steen willen. Dus wil zij het skip graag zien of wil zij graag de route van Sinterklaas zien, wil ze graag op het eindplein staan op de markt. Dan moet ze in het begin een keuze maken om een goed plakje te vinden, want tussen trokken is er net meer verplaatsen. Net al in de stretches in de Dokkumer binnenstad binnen Liets en Smel, dat geldt ook voor de bregen. De pakjesboot Tolf van de Sint is 40 meter lang, maar past wel overal terug. Jernlien vaarde het schip alres toevallig door Dokkum. En dus weten ze dat alles past. Verder is de vaarroute de het baggeren en binnen de oranje pijltjes delzet die de pakjesboot de wei wiezen. En dat is net het enigste. De kademoren die hebben al even opknapt en hersteld. Die werkzaamheden zitten al in de planning, maar die zijn wat jij eruit voert, omdat ja, op 18 november worden we natuurlijk zo mooi mogelijk gaan. Denk aan de bregen die we mooi schimmaatje en verven. Dat zijn hele dingen die is boeten als just in onren naar 18 november. En daar zullen de komende tijd volle meer van te zien wezen. De stad is dus helemaal op krezen. Als de pakjesboot dan aankomt midden in het centrum van Dokkum, gaat de Sint de wal op. En stapt er oer op Amerigo. We zijn bijna op het eindpunt van de vaarroute. Hè. Daarna hebben we nog een looproute door de stad, die eindigt op de markt. Maar de vaarroute die eindigt hier in Grudjep aan de dik. Daar is de Sinterklaas van boord gaan. Dat is hier efter u, zeg maar. Ja daar, je zag hier de steiger al waar het plak zal vinden. Ondernemers springen vanzelfs ook in op de komst van de Goed Hilligman. In een gebouw aan de vaarroute maakt op de 18 november een pro-lokaal van de Bonifatius Stadsbrouwerij Iepenwezen. Mij een nijbierke. Ja, hier had je een mooie plan. Komt dat al je kleer voor de Sinterklaas in tocht op 18 november? Nou, we komen heel eind. We doen ons best om hier in ieder geval zichtbaar aanwezig te zijn. En het belangrijkste, het nieuwe bier is er voor Sinterklaas. Ja, wat voor bier is dat? We hebben een Witte Piet uitgebracht. Dat is een wit bier, gebrouwen met zeewier uit de Waddenzee. Sinterklaas komt van zee, dus hoe mooi is het dat hij een mooi ingrediënt daarbij krijgt. Dit is een bijzonder moment? Dit is een bijzonder moment. Dit is voor de eerste keer dat ik hem ook zelf open. Ik ga kijken hoe die schuimt. Oh kijk, er zit al leven in de brouwerij. Ik heb hem nog niet geproefd, maar als dat mag dan... Vanzelfs, we zijn heel benieuwd. Heerlijk. De Witte Piet zal net het enigste uit de streek wezen bij de intocht. De organiserende omroep NTR beloekt Friesland en de taal ook bij het evenement. Hoe dat krijgt wezen zal, maar dan in er nog geheim blijven. We grijpen deze kans natuurlijk aan om onze mooie provincie en onze mooie stad op de kaart te zetten. Dus er zullen een prutten van Friesland en Dokkum in zitten. En je wil echt nog net verklappen wat? Nee, dat maakt ik niks op steeds. Ik wil het wel. Maar... Wat geen geheim is dat Sinterklaas na de intocht even uitreisde kan in Hotel de Abdij, dat aan de markt leidt. Hier ga jou als een bijzondere gast in deze kamer. Absoluut, absoluut. Daar zijn we heel erg blij mee. Eindelijk weer Sinterklaas in Dokkum. En in deze kamer, en we gaan het kamernummer natuurlijk niet verklappen, maar we hopen ook dat Sint door de bedrijvigheid tussendoor, s'avonds is hij natuurlijk druk, maar dat hij hier even overdag gaat rusten. Niet op de pakjes, de boot is veel te druk, maar dat hij hier gewoon even lekker gaat relaxen.
Wij gaan ons best doen en één ding wil voorkomen. Ik wil niet in het grote boek van Sinterklaas komen dat we het niet goed doen. Nee, daar zie je alles aan om dat te voorkomen. Dat bedoel ik. Het hotel zit het weekend van de intocht helemaal vol boekt. Ik de oude weekend binnen de meiwerkers van het programma al een paar keer Delwest in Dokkum om zaken te rieden en opnames te maken. De horeca-ondernemers maken haar een kleer van een hectische dag. Ik denk dat dit het grootste evenement is, vooral in het korte tijdsbestek. Het is echt gewoon in een paar uur tijd. Als er 25.000 man verwacht worden, ja, dat is kijken of we nou 10 extra personeelsleden hebben lopen of 20. Het zal druk blijven. Dokkum liep het heel kleer van deze wichtige dag. En dat we de verhalen leeuwen meijen, had ik de haatpersoon zelfs er nog 10. Hij had er heel veel zin in. Ja, de bericht uit Madrid weer positief, ja. En hij is natuurlijk nu al onderwijs, maar hij heeft er brood wel om naar Friesland te komen.